De brand brutst van de morgen om goed 11 uit. Al vrij rap weer duidelijk dat het ging om een brand in een meterkast vlak bij de keuken van het gebouw. De brand liek was volle grutter. Ja, maar ja, kunststoffen, hè. Dat ben ik bekabeling die vlamvatten heeft. Dus het roekt enorm. Een dikke zwarte reek komt er vanaf. En dus werd besloten het gebouw te ontruimen. Het is een standaard protocol bij brand gaat de ontruiming naar de BFV het keurig dienen. Terwijl de plaats kwam in eigenlijk allermeest in het gebouw bij. Alle 900 medewerkers moesten eruit. Of konden net naar binnen door het zomerkamer. Wij zagen alleen dat er een heleboel mensen voor de ingang stonden te wachten. En op een gegeven moment ging het alarm dat we eruit moesten. Ja, en hoe ging dat? Rustig. Ja, had nog tijd om tas en jas mee te nemen, dus dat ging heel rustig. Geen paniek? Geen paniek, nee. Van de medewerkers zit er niet oors op dan aan te wachten. En dat lang. Wat zal het zijn? Een uurtje of zo? 1,5 uur? Ja, 1,5 uur wel, denk ik. Ja, het wordt me wel een beetje te vervelen, moet ik zeggen. Maar ja, zou je vandaag aan het werk komen? Ik weet het niet. Ik heb geen idee. Ik heb echt geen idee. Ik zie het wel. Het personeel werd uiteindelijk overgebracht naar Theater de Harmonie. Om 11:30 hier de brandwacht onder controle. Dochs mocht het personeel nog net naar binnen. Nee, er hing het nog reek. We zijn nog wat meten met de CO-meter. Misschien dat de CO nog hing het. Op het moment dat dat eruit is, dan jouw gebouw weer vrij. Ja, dan zitten ze misschien wel even in een stank, maar het is wel veilig. Ja, de stank zal wel even ingebloeien. Salvage onderwijs om de zaakje te zien wat kennen, wat ken net. Maar op het moment dat de zaak CO vrij is, dan jouw gebouw vrij. Het wordt uiteindelijk om het 11:01 van het gebouw vrij waard en de ING-medewerkers wel loskomen.